spannend. Nog steeds. 12. Ja! Het waren heel uren, alle kaarten verkocht. De laatste keer had dat ongeveer 3 uren vregen. Dus het is wat sneller gegaan. Ik jou het alleen maar om dat het enthousiasme van de slachter ook griezelig groot is. Wat je nou een soort mensen teleurstellen aan? Nou, er zitten nou nog mensen op een site die het bezieken om in te schrijven. En spietig genoeg krijgen die nou een schermpje in beeld waarop staat dat er geen kaarten meer beschikbaar binnen. Hoe is het gang? Is de site constant in de loftwest of is het er toch correct even uit west? In het begin heel even, maar dat kwam ik omdat er toen meer dan 2000 mensen tegelijk bovenop dat inschrijfformulier doken. En dan kan ik ook zeggen, de eerste 4 minuten 2000 inschrijvingen en de eerste 20 minuten 6000 inschrijvingen. Ja, dat is ongekend. Nee, die site die had het hartstikke best dienen. En het rent prima. Ik ben heel benieuwd hoe dat eruit ziet, dat al die mensen daar achter de computer zitten in een pyjama. Dat is, het is gewoon heel, ja, het is gewoon een kick. Ja.